Ik heb even heel hoog vragen gedaan. Ik wil wel lekker YouTube dadelijk kijken. Maar ik heb... Super tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Sander Pot, zoals iedereen weet. En ik ben net een tijdje wakker. Ik ben nu weer lekker bezig met een bakkie... Ja, goed gedaan. Bakkie koffie natuurlijk. Zoals altijd, elke ochtend. En heerlijk geslapen in ieder geval heb ik. Lekker wakker geworden. En nu ga ik klaarmaken. Ondadelijk ook lekker gaan werken. Nu even in ieder geval een lekker bakje koffie. En dan, ja. Het is vandaag ook super prachtig weer. Het is best wel benauwd weer. Dus ik zet een lekker ventilator aan. Oh, het is even lekker gewoon. Ik denk dat ik hem wel even laat draaien. Ik kan echt het hele huis koelen. Dus laat. Oh, wacht, het moet een beetje zo. Zo. Oh, het is nog helemaal een beetje verkeerd, maar het maakt niet uit. Dus ik ga een lekker bakje koffie doen. Ganja zit te mouwen, maar die hebben gewoon eten. Hé Ganja? Ja, je hebt gewoon eten. Vanavond krijg je avondeten. Dus ik ga nu even lekker op een koffie zetten. En dan lekker denken, even YouTube kijken. Een beetje wakker worden. Ik heb even heel hoog gedaan. Ik wil wel lekker YouTube dadelijk kijken. Maar ik heb ook lekker gegeten met de groep. Was super, super, super lekker. En ik moet vandaag of morgen ga ik even lekker aardig schoonmaken. Dus laat ik dit doen. Ik heb deze nog laten liggen bijvoorbeeld. Ik had nu al weg. Want het heb niet geregend gelukkig. Misschien niet nat geregend, dus het ziet er goed uit. Dus, maar we gaan nu klaarmaken. Dadelijk heb ik een begeleidingmoment. Dan heb ik gewoon 2 dagen in een week. Dus maandag heb ik een begeleidingmoment en woensdag. Morgen ga ik ook iets leuks doen, maar dat ga ik morgen over vertellen. Want dan gaan jullie morgen horen. In ieder geval niet zien, maar horen, wat ik al zei. Dus, nu lekker radio aan, 538. Om lekker radio te luisteren en dan nu lekker toevallig lekker YouTube. Net heb ik een groep gegeten, ik weet niet wat het was. Maar er zat echt zoveel lekkere dingen in. Zoals paprika, kip en iets van soort van vergelijkbaar als salami. En dan pittiger, heb ik gehoord. En rijst en boontjes, doppertjes zaten er allemaal in. Het was wel super, super, super lekker. Ik heb ervan genoten en... Ja, heb ik lekker in ieder geval gesmaakt. En wat komt een paar dagen? Jullie hebben het denk ik al gemerkt. Komt er super warm weer aan. Wat ik nou alvast ga doen. Omdat morgen ongelooflijk warm gaat weer. Voor mij gaat het morgen ongelooflijk warm weer worden. Voor mij gaat het morgen al 30 graden worden. En dan wordt het nog 32 en 31. Als ik goed heb. Ik ga zo meteen even kijken wat het weer gaat worden. Op het moment. Daar ben ik wel benieuwd naar. Want daarom doe ik wel zonder scherm om me beneden. Omdat morgen ongelooflijk benauwd gaat worden. En toen had ik ken een begeleider die zegt. Als het zo warm gaat worden. Doe je rolgordijn naar beneden. Dus daarom ga ik dat ook doen. Heb ik het eigenlijk al gedaan. Want in deze tafel staat een beetje scheef. Dus even recht hier. Hoppakee. Dus... Oh, heerlijk is zeg. Wat ik ook ga doen, want elke keer weekend krijg ik folders binnen. En ga ik altijd folders bekijken. Dat ga ik sowieso dadelijk ook even doen. Die even naar beneden. Ik kan deze rolgordijn wel omhoog, dadelijk. Ga ik ook sowieso doen. Rolgordijn omhoog doen. Dus ga ik zo dat vast gaan doen. Ja. Kan je zitten dat de mouw, terwijl die wel eten heb gehad, net. Uur voor 5 nog. Ik dacht ik geef hem even een keer eerder. Je kunt gelijk merken doordat ik het zonnescherm naar beneden heb gedaan dat het donker wordt. Maar ik denk als ik deze omhoog doe, weer lichter. Ja, wat ik al dacht. Maar ik ga ramen niet open gooien. Wat ik wel ga doen is lekker ventilator aanmaken. Ik zat even kijken of dat 1 was. En dit is 1. Ik heb 3 standen, 1, 2 en 3. En ga ik ook vast denk ik bij mijn bed doen.
Want staat die ook vast klaar. Vandaar. Hoppakee. Bij mijn bed. Hopsakee. En dan dadelijk. Nu even lekker YouTube kijken en dadelijk op een gelijk moment. Ik zou trouwens nog op terugkomen op weer even. Het wordt morgen voor mij 26 graden. Woensdag 29 graden. Donderdag 30 graden. Vrijdag 30 graden. En dan gaat het wel weer dalen. Zaterdag 27 en zondag 25. Echt enorm dalen, maar wat wordt het wel prachtig en prachtig weer deze week. Maar wel jammer. Ik ga even online, even andere weer online kijken hoe het daar is. Na 14 dagen, wacht even. Morgen 26, woensdag 30, donderdag 31 en vrijdag 31. Ik had een beetje mis. Ik dacht 32, maar het wordt dus 2 keer 31 en 1 keer 30. Ik zat bijna goed dus, maar met 1 graden mis. Ik had een paar fouten, maar oké, kan gebeuren. Maar ja, ik heb dan dus zonnescherm naar beneden gedaan. Want omdat het dan super warm gaat worden. Even deze wat zachter. Wat ik ook ga doen is even bij mijn Google Home. Ook even dadelijk radio aanzetten, want ik ga ook dadelijk klaarmaken om naar bed toe te gaan. Ik ben nu echt ongelooflijk kapot en kapot moe. Dus ik ga ook nu lekker klaarmaken om naar bed in te liggen. Dus dan ga ik ook hierbij gelijk het gevolg afsluiten. Rolgordijn hoeft niet dicht, dus doe ik nu niet. Want ik ga zonnescherm naar beneden door de warmte natuurlijk. Maar nogmaals, jullie allemaal bedankt voor het kijken naar deze vlog. Ik hoop dat alsnog korte vlog nog een superleuke vlog hebben gehad. Vonden jullie deze vlog leuk? Doe zo of zo. Even een blauw duimpje omhoog. Ben je nog niet geabonneerd trouwens op mijn kanaal? Zo tof zijn als je hier beneden abonneert. En zeg ik alvast veel kijkje groen heel vlog om 1 uur. En zeg ik hierbij laters. Super tof dat je kijkt naar deze vlog. Mijn naam is Anne Pas, zoals iedereen weet. Ik denk dat jullie vast allemaal wel gehoord hebben wat er allemaal in Den Haag is gebeurd. Dan wil ik even over mijn mening geven. Ik ken iemand die daarheen is gegaan.